Zo leidt het terrein er nou bij. Takom wieken maar je de opbouw van het festival Welcome to the Village uiteenzetten. Het liet de stichting Groene Ster Duurzaam geen goed plan. Om de consequenties grut binnen. Na het festival dan duurt het nog maanden eer dat opgeruimd is. Dat je dat weer in een normale conditie hebt. Welcome to the Village is van 15 tot en met 17 juli. Er worden in totaal 100.000 mensen verwachten. Het is voor de 4e keer dat het holden wordt. Groene Ster Duurzaam denkt dat het terrein er man van herstellen moet. Het gebruik van de Groene Ster als publiek domein, dit soort gebieden, dat zie je ook wel als het mooi weer is in de weekenden, is bijna niet toegankelijk meer voor een hele lange tijd. De organisatie van het festival zei het echt zwaar aan te hebben, maar er alles aan te doen om de skeer te beheinen. Ze zullen extra maatregels nemen en blowen bij de gemeente Ljouwert in Peteer. Ik ga ervan uit dat het door een week of oorlog weken, 2 weken alweer een stuk beter is. Maar we moeten mij de organisatie wel even heel goed zien hoe zij hun publiek zeg maar over het terrein rennen laten. Want daar zit het hem even in. Er leidt nog haast geen gas en dat had te krijgen met nieuwe drainage. Die is krekkelin online door de gemeente en dat kon net jeder. Nevens Groene Ster Duurzaam is er maar één optie. De oplossing? Ja, hier geen festival houden. Dit is in feite een ongeschikt terrein voor festivals. Omdat dit veengebied is. Dit heb je altijd met veengebied, drassig, moerasachtig. En als je dat hier hevig gaat draineren, ja, dan gaat de grond weer inklinken. Dan krijg je weer creëer je een ander probleem. Dus dit gebied is eigenlijk ongeschikt. Wat mij onbelangrijk, bloot Welcome to the Village gewoon op het terrein. Maar het kan wel zo wezen dat we wat doggen onder loopstromen van het publiek. Om zeg maar de wat zwakkere plekken van het gas te ontkennen. En dat zullen deze gasten vast net slim vinden.